Ik zeg jullie buigen voor Oranje en dan toch de winterkleding aan. Hoe zit dat, mannen? Nou, eerst is de Eskimo-dans. En dat is onze plaat waar we op dit moment veel succes mee hebben. En we buigen voor Oranje. Gaat hier achteraan komen. Het begint een beetje een traditie te worden, hè? Eerst op wintersport gaan en dan terugkomen met een dikke winterhit. Ja, nou dat is wel een beetje aan ons gelinkt. Maar dat sfeertje hebben we gewoon meegekregen. En dat zit ons nog in de jas. En dat kun je nou zien in de uiting. Eskimo-dans vinden ze heel leuk. Iedereen wil graag interactief meedoen met de dikdakkers. Dus een beetje feedback met het publiek. En dat kan ook met dit liedje weer fantastisch mooi. We gaan naar het EK straks in juni in Zwitserland. Optreden op de Oranje Camping. En nog een keer terug naar Nederland. Dus we hebben genoeg kilometers weer in de wielen straks. En hoe verder Nederland komt, hoe meer optredens wij gaan doen. Hopelijk nog in Oostenrijk, want dat zou een goed teken zijn. Want dan komen we wellicht in de finale. Nou, er komen nog wat oranje feestjes vooraf. Er is sowieso rondom TV Oranje nogal een spektakel. De Oranje Clipparade gaat er onder andere aankomen. Dus ik zou zeggen, mensen, let op wat er allemaal in Oranje voorbij gaat komen.